A mí lo que está cortico, agradeciendo tour y mencionar también que central diálogo que daría un camino bom para mejorar el bienestar general de Isla de Bonaire y como el presidente de SACI lo me sigue así máximo junto con el team aquí con el secretario de Estado para no lo sigue no secretario de Estado aquí só para entender Den Haag por seguir ayudándonos y nos también por ayudarnos más a mejorar el nivel de vida aquí in Bonaire. En ik heb de afgelopen 2 dagen veel gesprekken gevoerd met de werkgevers, met de vakbonden, met de Kamer van Koophandel en de leden van het bestuurscollege om te kijken welke problemen zouden we nou aan deze tafel met elkaar kunnen bespreken. Welke uitdagingen liggen er voor de toekomst, welke kansen zijn er voor Bonaire en waar kan ook sociale zaken een rol spelen en helpen. En dan helpt het ook heel erg als er in die centraal dialoog door deze partijen met elkaar is gezegd, dit vinden wij een belangrijk onderwerp en dit zouden we daar graag mee willen doen. En wat ik heel bijzonder vind en wat ik hier ook graag uitgesproken wil hebben, is dat de mensen die deelnemen aan deze overlegtafel, dat mensen die deelnemen aan dit adviescollege, dat mensen zijn die ook echt vanuit de praktijk te maken hebben met de problemen die ze zien, maar ook de kansen die zij zien voor Bonaire. En dat maakt dat heel direct hier op tafel ligt wat die uitdagingen zijn. Bijvoorbeeld als het gaat om de armoedeproblematiek. En u weet dat is met het vaststellen van het eikpunt voor het sociaal minimum een heel belangrijk voornemen om straks ook zo snel mogelijk concreet te maken, zodat de mensen op Bonaire ook gaan voelen dat het inderdaad beter wordt. Nou, zo met elkaar overleggen, dat is niet altijd makkelijk, want je kijkt soms vanuit een verschillend gezichtspunt naar een probleem. Maar ik heb in de afgelopen dagen ervaren dat er een ontzettende wil en een ambitie is om samen te werken. En volgens mij was het een hedendaagse filosoof die ooit zei, alleen ga je misschien sneller, maar samen kom je verder. En dat is ook precies wat mij betreft de gedeelde ambitie is van de partijen hier aan tafel. En ik ben echt heel erg onder de indruk van die wil tot samenwerking en ook die motivatie om met problemen aan de slag te gaan die ik hier in de afgelopen dagen heb gezien. Niemand kan het alleen, maar ik heb wel, zeker met wat we besproken hebben, absoluut het vertrouwen dat er heel veel gedaan kan worden. En ik draag daar ook heel graag vanuit sociale zaken en werkgelegenheid mijn steentje aan bij. Dat betekent soms ook dat ik de collega's op andere departementen daarop aan zal spreken. Want kijk bijvoorbeeld naar de discussie rondom het sociaal minimum. Dan gaat het niet alleen over onderwerpen die van sociale zaken zijn, zoals kinderopvang. Maar dan gaat het bijvoorbeeld ook over gas en elektra, en over water en over wonen. Nou, en op al die onderwerpen zullen we met elkaar aan de slag moeten. Wat me daarnaast heel erg is opgevallen, is ook de wil van deze partijen om verder te kijken naar de toekomst toe. Om een sociaal-economische visie vast te stellen, zodat Bonaire ook in de toekomst een eiland is en blijft waar het voor de mensen goed toeven, werken en verblijven is. Nou, voor al deze onderwerpen zullen we met elkaar in gesprek blijven. Ik heb in de afgelopen dagen daar gesprekken voor gevoerd die me heel erg gesteund hebben, gesterkt hebben in het vertrouwen om dat ook van mijn kant op te gaan pakken. En ik kijk heel erg uit naar de toekomst. En dat betekent dan ook dat ik met heel veel plezier mijn handtekening onder de intentieverklaring heb gezet om hier ook daadwerkelijk mee aan de slag te gaan. En wat mij betreft ook een partnerschap te sluiten met Bonaire, met het bestuurscollege, werkgevers, de vakbonden en de Kamer van Koophandel. Vertegenwoordigd in de Centraal Dialoog samen met het ministerie van SZW voor alle mensen op Bonaire.